Dit liedje heet Mêkut, hammer. Dit komt uit Koerdistan. Dit gaat over samenwerken, samen iets bereiken. Samen voor onze recht te vechten. En die kracht staat over de energie van iedereen om samen dit doel te bereiken. I hope you will enjoy it. Thank you. هربجي درشاد ولا سيريني درشاد هربجي درشاد هربجي درشادنا يا حلمة هربجي درشاد Bedankt. Super mooi om van jullie al deze nummers te mogen hebben spelen. We willen heel erg dankjewel zeggen tegen Leon en Guido die het licht en het geluid hebben gedaan. En de resten, waar wij hier altijd gewoon nog wel thuis is, heel erg bedankt dat dit mogelijk is. Zonder hun waren wij er niet, toch? En van Einstein. En de band wil ik bedanken. Ik moet even kijken of ik dan iedereen opnoem. Maar eigenlijk Jeroen, Prajelan, Sam,
Jochem, die ook de arrangementen heeft geschreven, heel erg bedankt daarvoor. Er zijn heel veel mensen te bedanken. Saïd heeft fantastisch gespeeld op Denië. Dan ga ik toch iedereen zeggen. En dan ga ik misschien mensen vergeten. Serda, beautiful. Anton van de accordeon. Rian, gitaar. En die hebben we allemaal. Did I forget somebody? Brigitte? And thanks for those. Violin and the percussion. We are all one. Like it's people from Dunja sing in Dunja and they play and it's togetherness. So dank voor iedereen. Ko Dunja, dank jullie wel allemaal voor het komen. We hebben vandaag een speciale dag. We have a special day today. So we were thinking maybe you want to hear one more song. Willen jullie nog één liedje horen? Maar dan de vraag, want we hebben iets te vieren. Willen jullie dan misschien ook gewoon met ons dat komen vieren? Ja? Dan wil ik even vragen, want we hebben hier iemand die misschien iets wil vertellen. He is the one that always says in the rehearsals, Loes, English please. And then I say, I cannot speak two languages in the same time. Ik kan niet twee talen tegelijk spreken, maar je begreep, you know, understand what you have to do. Yeah. Thank you. No, in English. Dear Rupa, I'm so happy that you're still my wife until today. It's our anniversary. It's 12 years. Bring the kids. لك روحي لعند البابا روحي. Zij komen met ons meedansen, maar wees vooral allemaal welkom. We zijn met z'n allen. Dus kom vooral naar het podium als je wilt en dans met ons. Ja? En vraag vooral degene die hier voor jezelf is op het podium. Ja? Wat gaan we zingen? Wat gaan we nu zien? 1, 2, 3.